Mais ouais, qui disque dur, c'est pas tout. Non, que durerait. Non. Oh, rien nu disque dur, je finis ma mestravi. Ja, dit soort heel goed doen. Cool, als koes ook als dus door een win. Ben la de Catherine en deze. Hier nou, man. Ah, la de ou dus, maar la goed, maar die goed die goeie hem naar wie te gooi kan nu. Dus dan la je de gooi kan, moet je gooi kan nola. Alors, ben nu maar vrienden, ja, nog die goed die goeie na. C'est Catherine zo aan blijven waar naar gal naar présent ga waar gooi kapers. Toen laat zien op er hoop, na die man moet gal naar présent. Lui vreemd goed wat je bij deze bij Bascool nou wie Lynn schreven dat doet. Ja. Ja. Pas waar nu. Awan wel pimpla per een pion de mit. Wat je dit blijft doen, wel. Oh, zijn al event. Nee, we. Ja. Ja. Ah ja. Ja. En dit daar goed. Nou, ik weet hoe het weer blam heel goed. Ja, nee, Ik ben daar vleer. Toestand goeie moet hij is had een hoe op een vrouw, Ja, hij zat in haar leer down. down ja. Ja, hij zit heel lang maar door merking heel. Doet je dat? Nu je daar geen naam doen. Nee. Ah, heel we koeren een beetje dat doof blabla bij lo. Hij heel lang wat peer te lang in zo toe. Ja. Dan kan de wins van heel la leg. Hij zei wat doe je nou? No. Ah, zei waar je weet me wat je la tot een doet wat paar twee dat het reuzenos hè. Later bij wat zie Zie maar gereus. maar beetje twee als je tot dis wat paar toe. Ah ja, we weten dan dus met paar en drie. Revolutie hele wat peer. Hij op la vrouw dan in kozemos. Als je jou een treus was. Even, si han brim had landen. Appelait. Eu dat maar dire. Mais when wir lesen, als chaque livre, hier we così on notre bras. Finig, mais mi marqué woordop. Finig, mon red la de Louise t'ont dire. Bon, la reine dans mon warin. Away en batatishine, tjerniu. Waar pak we hier toe alles zo. Away kanen. Mais la maison d'Henri Tigan, qui me marqué à gauche. Mi au chilo. Abe on eden me la de dire Louise la reine day. Au porte de la nasse zemi. Ja, Maurice Lee, moest kon ons ja rusdenen. Moest kon er weer aan kendoos. Ja, maar. Ja, twee. Als hij hier ten als aanste dier. Gies aan de zaansplag, Laren. Die misons. Wat je meer blad trim. Al door dun dronen me la de plezier aan door. Ja, la hier op pren om mon, au schaden. A kan la hier diggen. Terwijl ze doen. Alleen de me misje daar nou. Hoe een land als je saar kozie. Fini, mes maths, à mon joint de dire, en diwaler. Ma bortu dam, faut que dans mon concours de mes mères que on se quede à gel fort on se papa spay tout. Ma mère te dera non la, ndroda. Atahid, berns, Emile, Yves, de cremelra, avait un can. Mais à lampe d'azai, ou tiens lampe pria paco. Canal mal miston di vele, ma douce ma mignon carré, ma doulen, ma tous. En daar moet bij ons gaan onderzien, terwijl ik tijd binnen wat doe blinken. Waarom zo min? Aan mijn veen leidt die looi braas, die daar maar. Maar hier gaan onderzien, hij gaat gewoon net aan. Al die tern hij Louis, en neem wat je zorgt. En mijn leidt die goede duur, die tern, wat hij ook ting. En mij zou er net neer. Die nou van nou is. Ja, moet man get. Ja, moet man get dan. Kunnen jullie doen, je wil met bedien, braas. Met besteden. Tussen zo, die hebben het adopteren, we zijn gewoon maar voor werden. Ja. We hadden die kon tamrimoor, want dan betaald. Kan ik wel. Ja. Heel Trump heel laag alweer. Nee. En deze, ja, nieuwe maatschappij lieden spannen. Als je want betaald stier concours om abinfi. Ja. Maar la diamant Louis Ball en je point dan moet dat die appellen. Oh, la je met me zaan zo was dat die al. Als je bent fijn, hij laat goed tegen me had gaan op zondag. En la dia o ja dan moet dat die heel gauw zo om meeuw. Ja. En la maar j'en stel kweel zo wij zo. En ben fijn heel laat. We puntie mon maar had le bij dum le heel meer hodes. Trouw nee. Bij le nou niet daar op plaats non lende. Maar net man gal content nou aan waar die doet men me meer de lak hou ding me zo heel doen trouwens zo ding zo wat je nou. En be cool silly haar nou niet nou ding zo dat die. Ja. En die was leeg wat die was gaan nee bin bazon die goed par die a mouw. En die was leeg wat niet tamt. En mi was maar zelanda met die les kwart zet wing wat doe je a heel la ready.
Meneer, maar ik die Vicente doet er. Beter dierlen op plaats beedlen. De gondri model door betaler steerlen. Peu serieus wat je bij dumlen op je doen behond. Hunter voerlen. Gane de mi merlen wa merlen a wat taat bij par dierlen. Len jou daarin door. Pika wel na bier. O ben trisbe berazen ben. Stukken. O Johan. Dat doe je nu leer. Na ja wat. Trisbe berazen. Pas du de wat. Maar, Nan melo du de wat. ja, maar hij was Peru, ja, ik heb iets bigwaan. Fie wat je weer duur hango die je nou toen de zoon go die om kast non gar de zoon a gar wat teach. Dan me venere ik was mahal die. Heel la reine ma had rewe tout joon so gedon rest tout jeune mooi wat po joon binne. Rewe de croix de zoon. Amelare de door brein la rele ma be deux masques melram de croix war bord la dan bus on bord hier de montantia. Alle la real ma ha fin die me ha tude. Zo in vast doet. Na fin die me ha ela. Tot power afti pewa ishuton meer die. Hela na nike de kwana fin nan nou ten mohan maar dat so beno. Je wat je weer duur hano me pon kwit wanen of wis wat de kastan courant. Waar lady kost to dat wis van of wis wat je bizar ko ziet je nog. Nan. Chocohan de zee fin bouwen ja brem nee nou os hier zo'n rogras nach. Nan a peu ber vin die vin wen. So vu biden. Nee, een 4 mois, hoe zo een die vin de yo. Ja, midis. Ja, dan. Aan dras ko. Ja, wa een pim. Ja. Dan wa. Ja. En me go bi dougos. Ja, dougos je ko. Ja. Ja, me humwa. Ben ja ba adio a gulnie en tu binen wan tronk. Ja. Permis ze bepulser le un peu de me ma de zer non. Non weer pla yo. Maar las kole mis wa je ni tron mister tien ni bi badine. Santa Kisladi. Ja, ze moest weer, hij. Dat is een designer, joh. Oh, Jeanne, wat voor weg, je wordt onduid ook, als hij zo niet belaren dan, nu is je niet traben met zo'n niet toe, zo laren der, je wordt basteren. We hebben een nieuwe vet, niet je, die gaan nu halen, het was uit een dreus, la die, repakkeien. Jean-Jean, me nou, zijn gave leen, door zijn pakkeien, nou. En dan die deur. Nee, wat hij net. Toen het reunion gaan was kon la perdre zo habit pa pulser me chicle so. Au ver vin la yon spelu brain cause la yon a mon pim plaso we vin la din la. Pa luer brain ke beno. Na me hola me malade lu yo brain don va dio ver vin lu yo brain. Asubel. A person la re. A person la lu yo brain ne spelu ver vin a mon pim plaso we vin la. Ha misti. Wat yo ha misto. Ayo. A bonne pa chini chuyua. On a un petit nom de radio à Berlin, Journette la map dans Saint-Hernin, à Nunchani. Et on l'a allé dans notre samedi de vers le vam au bargam, à le brin le barzal. À Testament là, margam. Et d'audin besangam. On est très ni un programme de player ou un personne. Notre personne cause bien d'aller de his cricket. Ah, on l'a, ou de bargam de nan, yes, nan, de bargam le haudi. Ah, c'est, mi on s'en gagne. Aí começa o outra person para a mesma maneira van door lá, lá Luistan, a me mis, ali dan vintar para me lá, non bazal. Hein lá a outra stuur para lá, mas o pemple so bigual tapa pret lá. Malare, a fruur dan, notre person on niet fruur. Maar, gozenen ridder met een braad lá, très tout, bin niet je waar hier hou ook. Ja, Ridwa baganul deden we dus. Ridwa bafen. We dus zeggen pellen die. Maar moeilijk boer baganul zo noemen. Ja, je zou dat jellen. Ben moet je jellen. We dus zeggen pellen we dus die las ploesige zijn kon. Ja. En heb als er lang niet wat heel meer. Ze hebben geen kon leiden wat je keer weer ploesen nou. En dan heel Lambert zijn kon Paul heel goed redden heel la met duizend kaweren heel. De malen zo'n doel, aritem. Dat je me lijkt daar gewoon van respectje. Ja, gewoon daar respectje weer gewoon hellen. Nee, ik zou jellen wanneer je bent tien. Wat puur. Wat je met elkaar maakt. Maar deze moeder die maar papre noor bouwen, wel we een boutie. Je maar wat de chant jellen maakt. Chant jellen. Ga je op piagas. Maar dan bij minder piagas. Wat dan? Ze gaan we maar brider met la bras piagas. Ja, wat maakt het?
Ja, hina laat ze. Nu maar die op het bouwen. Nu maar spak kamelen. Ja, dat was bij ons weer dat toen dat waren vrouwen. Oh, dat je loes hebben. Oh, voor speciaal koop daar moest. Ja, wie beetje er erbij dan? Wat zeg je? Oh, maar doe maar begin doe. Oh, pa. Of je even klampen. En ik goes bij niet jullie dat je zo me zo bezig. Oh, je mij dat wie dan door de glaasje met mijn die maat. Bij breng me dan om je bij weg af. Dan had je dat niet hoor.